Hallo allemaal en welkom bij Board Game Heaven. Mijn naam is Raymond en in deze video ga ik het hebben over Leeuwentoren van Stefaan van Oplinus, die het ook zelf heeft bedacht en uitgegeven. Je kan informatie vinden op leeuwentoren.be en Leeuwentoren is een behendigheidsspel dat je buiten speelt met een hoop houten torens en houten ballen die je gooit om die torens omver te werpen. En voordat ik begin met de uitleg van het spel en mijn mening deel natuurlijk, wil ik jullie vragen om snel even te abonneren. Druk op die abonneerknop en kijk ook eventjes op mijn Patreon pagina als jullie willen steunen wat ik doe. Oké, laten we eerst even een spelletje gaan opzetten. Om Leeuwentoren op te zetten plaats je het stokje op ongeveer 4 meter tegenover elkaar met 2 torens ernaast en nog eens 2 op 2 torens afstand. Kantel de torens 2 maal diagonaal naar achteren. Ongeveer 1 meter daarachter plaats je je Leeuwentoren met 2 torens ernaast op 1 toren afstand, eveneens diagonaal erachter. Dat is de hele opzet, hier komen de spelregels. Om te bepalen wie er begint, neemt elke speler 1 bal en je probeert 1 van de torens van de tegenstander om te gooien. En degene die eentje weet om te gooien, die begint als laatste. Alright, klaar? En je gooit altijd onderhands. Hoi! We hebben nu allebei een toren omgegooid, dus eigenlijk is het gelijk spel, kun je natuurlijk nog eens doen. Je kunt natuurlijk ook gewoon zeggen wie er begint door een munt op te gooien bijvoorbeeld. Maar Dick gooide de verste toren om en dat is wat moeilijker dan eentje van die torens dichtbij. Dus ik ga beginnen. Je kan op 2 manieren spelen. Je kan achter je Leeuwentoren staan of achter je aanvalslinie hier verdedigen of aanvallen. Aanvallen mag je alleen als er al 1 van je torens is omgegooid. Want als je hier begint met gooien, dan mag je 1 van je torens weer terugzetten. Maar dan krijg je wel maar 3 ballen om mee te gooien. Ik heb nu natuurlijk nog aan het begin van het spel al mijn torens. Dus ik begin hier achter de Leeuwentoren. En ik ga proberen om zoveel mogelijk torens van Dick zijn fort om te gooien. No. Oei. Als je zelf ook torens hebt die al omliggen, dan mag je voor elke 2 omgegooide torens er eentje van jezelf weer terugzetten. Dus nu halen we eventjes inderdaad deze hier weg. Leggen we opzij. Ga je gang. Je mag dus nu eventueel ook aanvallen. Dan gooi je dus met 3 ballen en dan mag je er eentje terugzetten. Ja, maar ik wil 4 ballen. Dat is goed. Dan ga je in de verdediging. Echt hè, hij stuit er gewoon overheen. Oh! Je koning gaat eraan. Ja, maar die mag je nog niet opgooien. Nu heeft Dick de Leeuwentoren al omgegooid, maar die mag je pas als laatste omgooien. Dus als het gebeurt, als jouw Leeuwentoren wordt omgegooid terwijl je nog andere torens hebt staan, mag je je Leeuwentoren plus een extra soldaat weer rechtop zetten. Ik heb momenteel dus geen torens die omliggen, dus ik moet vanuit deze positie weer gaan gooien. Dus daar gaan we. Oh, veel te hoog. Oh! Ja, kun je zeggen. Ik ga voor de tactische 4. Oh jee. Ja. Oeh, ja, die gaat terug, maar je hebt er wel eentje omgegooid. Ja. Dat is 2. Ja. Oeh! Ik wist het. Ik wist het, zegt hij. Ja. Oké. Zijn er dus 3 omgegooid, mag je er 2 of eentje terugzetten. Naar keuze. Even kijken. Wacht. Deze gaat hier.
Ik mag er eentje terugzetten omdat je de leeuwentoren hebt omgegooid. Dan zet ik deze terug. En ik denk, deze weg. Ik denk dat ik van voor ga aanvallen, dus dan zet ik deze weer terug. En dan pak ik er 3. Oh, net ernaast. Oh, ik moet iets naar links mikken. Yes! Oeh. Je voelt erbij. Oh. Oeh. Jo. Het zijn er 2 om. Zal ik eentje terugzetten? Ja. Als je op een gegeven moment geen torens meer hebt hiervoor in de aanvalslinie, dan kun je natuurlijk ook niet meer vanaf hier aanvallen. Dan moet je in de verdediging. Dus ik ga nu van hier, dus 1 bal minder. Yes! Oh, die moet terug dan straks. Dus dan krijg je er sowieso er eentje terug. Maar ik ga proberen, tenzij... Oh, zo close. Mocht ik nu die toren hebben omgegooid, maar met een eerdere bal de leeuwentoren, dan mag Dick toch zijn leeuwentoren en een andere toren terugzetten en dan gaat het spel gewoon verder. Als ik de laatste toren en de leeuwentoren met de laatste bal, of met 1 bal, had omgegooid, dan maakt het niet uit in welke volgorde, dan heb ik toch nog gewonnen. Oh, 2 ballen voor de leeuwentoren. Oh. Ja! Oh, ja. Gefeliciteerd! Yes! En zo speel je leeuwentoren. Nice. Goed, mijn mening over het spel Leeuwentoren. Laten we beginnen met de componenten. Het zijn natuurlijk allemaal mooie houten stukken die je krijgt. Mooie houten cilinders met leuk de opdruk voor de torens en de leeuwentoren zelf natuurlijk. En 4 houten ballen die lekker in de hand liggen, lekker van gewicht zijn, je goed kunt gooien. Dus dat is allemaal hartstikke leuk. In de doos krijg je nog een mooie jute zak waar alles netjes in past, zodat je het ook makkelijk met je mee kan dragen. Dus dat is ook heel erg leuk gedaan. Stefan heeft ook gezegd dat hij voor elk verkocht spel een boom gaat planten. Dus dat in het kader van de duurzaamheid is natuurlijk ook heel erg mooi. En ja, het spelverloop zelf is heel erg leuk. Het is eenvoudig qua regels, het is snel uitgelegd. En het is basically gewoon wat ballen gooien en torens omwerpen. Het is ook leuk dat je weer voor elke 2 omgegooide torens er weer eentje terug mag zetten. Of als je in je aanvalslinie gaat staan, dat je dan er ook eentje terug mag zetten, maar met een bal minder kan gooien. Maar het is net iets gemakkelijker om vooraan te gooien, want dan is het wat dichterbij. Maar als je hele linie om ligt, dan moet je van achteren aanvallen met 4 ballen. Dus dat maakt het alweer wat moeilijker. Maar al met al heel erg leuk. Je hebt gezien dat het spelverloop heel erg plezierig en lollig is. We hebben ons daar heel erg mee vermaakt. Een spelletje kan in een kwartiertje gedaan zijn, kan ook wat langer duren. Wij hebben ongeveer 3 kwartier denk ik gespeeld over een spel. Dus dat was ook wel leuk omdat we toch wel aan elkaar gewaagd waren en iedere keer heen en terug weer torentjes terug hebben gezet. Dat maakt het ook leuk. Mocht het nou iets te moeilijk zijn, zet dan de velden gewoon iets dichter bij elkaar. En als het te gemakkelijk is, dan ga je iets verder van elkaar staan natuurlijk. Je kan het zo uitdagend maken als je zelf wil. Herspeelbaarheid is dus ook heel goed, want na een spelletje wil je vaak nog eens een revanche. Je kan het ook als een soort kampioenschap spelen met meerdere mensen. Je kan het ook met z'n 4 of met z'n 6 doen, dat je in teams 2 tegen 2 of 3 tegen 3 om de beurten gooit. Of de winnaars van elk spelletje tegen elkaar enzovoort. En uiteraard het is gewoon een behendigheidsspelletje, dus daar komt verder überhaupt geen taal aan te pas. Dus het is voor alle nationaliteiten speelbaar. Het spel komt met Engelse, Nederlandse en Franse regels, maar het is zo eenvoudig, je kan het aan iedereen uitleggen. Dus iedereen kan het spelen. Je kan het vinden op de webshop van Stefan op leeuwentoren.be.
Ik hoop dat jullie deze video leuk hebben gevonden. Zo ja, geef het even een duimpje en vergeet vooral niet te abonneren. Dat helpt enorm. En check ook eventjes mijn Patreon pagina als jullie willen steunen wat ik doe. Ook dat wordt heel erg gewaardeerd. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer bij Board Game Heaven.